Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en Vierdag Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Nou, we gaan weer los. De competities beginnen weer te rennen. En Cambuur zit voor een thuiswedstrijd voor een uitverkocht stadion in MVV uit Maastricht. Het is voor de tweede keer dat ze die ploeg treffen. Want het wie al een keer in de competitie, hier niet in gelijk. Het wie al een keer in de beker, stormachtige wedstrijd, 4 in je winst. En nou dus weer in MVV. Er binnen hier en daar wel wat probleempjes, zeker in verdedigend opzicht. Henk de Jong zet het even voor u op een richtje. We hebben wel wat een blessuretje, lichte blessures maken. Dat jet erbij. En we gaan schorsing. Dus Smant is korst. schorsing. En we gaan international. Die zit in de Afrika Cup, lekker warm. Dus die mis je. Maar ja, we moeten gewoon spelen. We gaan een prachtige ploeg kleren. Dus binnen de verdediging, zoals je zei, ze kennen wel een paar puzzeltjes om op te lossen. Laten we eerst eens even naar het centrum van de verdediging gaan. Bergsma liep het mij helder. Van Mullen komt nooit om te spelen. Ja, die had het vaak spelen bij Feyenoord, bij Sparta. Dus die kende gewoon spelen. Dan kan Marco Tol steenbloeien. Op rechtsback. Ja, en dan maar wel in een linksback nog oplossen. Ja. Hoe lost dat op? Ja, 2 mogelijkheden. Thomas Paul en Marcel. Marcel Schaapman. Ja, Marcel Schaapman. En daar maakt even goed een uit in is wat het oren, het heftig kwam er wat op. En dan gaan we naar MVV. Ja, die zullen hier naar alle gedachten net naar het Cambuurstadion komen om de show te stellen. Hoewel, daar is Henk de Jong tamelijk positief over die zinstander. MVV, ik vind de trainer die Tries Nieuwshoorn had, misschien met me al overleden. Dat hier toen de laatste wedstrijd al, dus gecondoleerd aan mij. Maar ja, dat is een goede trainer, dus die wil ik goed voetballen. Dus dat kan ik samen weer de druk zetten. Dus ja, het is even een oud watje, man. Want het is de eerste thuiswedstrijd. Het is een uitverkocht huis, heb ik begrepen. Dus ja, het zit er weer volop, hè? Ja, het publiek is net normaal. En die komen gewoon, het is mooi koud. Maar gelukkig net zo koud als Joert. Of Juster. Maar hij is meestal minder weer. En we hadden gewoon weer zin aan, kleer. Marcel Schaapman zou dus zijn debuutmatje kennen in de basis bij Cambuur. Het is wat nota bleun bij een aantal invalbeurten. Maar hij had wel een fantastische week achter de rug, want hij had een contract tekenen bij de Ljouters. En dat op een moment dat je denkt van, zo zijn jongen het betellen voetbal wel helly. Want het is wat een rare omwaai die hij makken had om hier in Ljout uiteindelijk onder contract te komen. Marcel Schaapman, dan zit je dus bij Heerenveen. Dat wordt hem dus niet, begrijp ik? Nee, maar ja, ik was gewoon even klaar met profvoetbal. En Je was er klaar mee? ja, ik was even klaar. Ik was denk ik 14, 15 en nou ja, ik had geen zin meer om elke dag te trainen en zo. Dus nee, toen was ik plezier in voetbal een beetje kwijt. Ja. Ja, er kwamen wat groeistuipen en hormonen aan het licht. En, Ik was best wel smal en klein, dus nou ja, toen had ik het wel even lastig. Maar ik ben nu wel weer heel blij dat ik bij Cambuur weer geprobeerd heb. En de die maar ruchte reden bliet omwerzen, want hij zit in de basis. Schaapman, Van Mullen in het centrum. En voor de rest bleef het stier zoals het stier in de laatste wedstrijden bij Cambuur. En dan kunnen we eens opmaatje voor de wedstrijd in MVV Maastricht. En het is direct opletten geblazen, want dit is al in de eerste minuten. Binnen 2 minuten laat hij er al in steeds. Het is net de leeuw en het is Uldriekes die de voorzet van Balk bij de eerste peel keurig alweer te werken in Cambuur binnen 2 minuten op een 1-0 voorsprong zet. Keurig voor de zinstander komen, intikken, keeper Matthijs is Jan Koosleers. Maar dan kun je net achterover zitten gaan in het Cambuurstadion Juster Jong, want nee, er gebeurt van alles in die eerste 10 minuten. Hier gaat Balk onderuit bij Labier, die is schuldbewust, dan komt de vrije trap. Ja, van deze man, Van Breij, draait mooi uit. Uldriekes, ja, het is weer die lange. Hij knikkert hem in. Onvoorstelbaar. Binnen 4 minuten is het 2-0 voor Cambuur in de wedstrijd in MVV. Een wonderbaarlijk scenario. Prima kopbal trouwens ook van Uldriekes die het heegboppen zien zinstanders niet komt. En daarmee de 2-0 komt. Oh, let weer even op, want hier komt een corner van Breij. Een corner van Breij, ja, hij is blij. Een corner van Breij. En die gaat er in 1 keer in. Allereerst, dat denkt Breij, dat denken wij. Het riemt tot nou te allier. Maar dan zit er toch het
handje bij van de keeper. En het is de skiertjochter Laurens Gerrits die het zei van ja, dan is hij net voorbij. Dan komt hij op naam van de keeper. Dat is wat een vreemde redenatie. Maar zij eerst vol in de boeken kwam. Hoe dan ook, het is 3-0 voor Cambuur. En die brei is in vorm. Zeg eens even, wat een geweldige actie hier. 2 achter elkaar. En dan het schot met Romain Mathies. De keeper van MVV goed op reageert. En Sabé van Goedjelloer onderwijs. Dan is er werkelijk helemaal niks aan de hond van Cambuur. Zo voetbal die frank en vrij. Je zoen de Ljouters nog voor wie te kennen dat ze de kansen nog net scherp benutten. Want hier Milan Smit verzeld scoren hadden. Dat doet hij net. En dus bleef het 3-0. Maar ja, het is oppermachtig wat Cambuur snel deed in de eerste helft. Het in MVV. Je gaat Remco Balk er weer van terug. Kan voorzetten. Dan is het Breimooie volley. Gaat echt maar krek naast. Ja, het zijn prachtige onvallen. Het hier bij het skoft Samma 6-0 steenkennen voor Cambuur. Docht MVV neert. Nou, dat is echt net helemaal wier. Want het is Livramento. Hij moet Coston vergeten van. Nou, dat valt net aan. Maar hij speelt best wel een aardige wedstrijd. En dan komt hier het schot. Net onaardig van Marco Kleinen. En die zorgt ervoor dat er enige dreiging is van MVV. Maar dat mogen we maar in schrapje zetten. Want de keeper van Cambuur, Jannik van Os, hier er net zo volle problemen mee. En dus kunnen we terug met de onvallen. Hé, daar hebben we Marco Tol. Valt er dan het in mij om? Daar rin ik terug. En ik zit. Dat is de gedachte bij de rechtervleugelverdediger van Cambuur. Mathies pakt die bal goed. Dan komt de tweede helft in. En wat de complimenten toch eventjes uitgaan naar MVV Maastricht. Want de Zuiderlingen die pakken het aardig op. Witte nogal wat druk te forceren bij Cambuur. Witte nogal wat corners te forceren. De zoen in totaal 11 corners achter de naam van MVV komen. Maar scoren, dat blijkt een probleem te wezen. En zij is het nou een goede liedsoere spinning nog altijd 3-0 voor Cambuur. Maar hier is balverlies. En dan kan MVV eruit komen over de rechterkant. Maar de goede aanname is daar van Verre Slegers. Die leidt hem naar de as van het veld. Dan zit het in principe goed bij Cambuur. Komt toch dat paasje. En dan kan Livramento misschien zitten. Ja, dat kan hij. En dan is er de goede actie van Jannik van Os. Wel druk, een protte corners, maar vooralsnog geen doelpunten voor MVV. Hier is weer zo'n corner. Kwarte variant in dit geval. Dan kan hij weer omlijn worden, maar ja, daar gaat het mis. Daar gaat het werkelijk helemaal mis. En dan kan Cambuur eruit komen. Het is Balk die profiteert. Het is Van Kaan die het naast hem opdoet. Balk die gaat nog even een slagje om. Laat hem dan verder. En daar is Verder de Jong. Jawel. De middenvelder van Cambuur. Hij zorgt in de 64e minuut voor de 4-0 voor Cambuur. Een messcherpe counter op naam van de Ljouters. Inlaat terug Balk. Mooi breedlijn naar Verder de Jong. En dan is het 4-0. En zo, ja, hij net een protte oorwicht nodig om toch scoren te kennen. Scoren sprutsen. Dit hier echt wel een doelpunt wezen mocht van Uldrikes. Dan hier die een hattrick achter zijn naam hangen. En hij weet het. Hij hing het even onder latten. Maar voorlopig bleef hij op 12 steen in deze wedstrijd. En is hij weer aan de bal. Leidt hem keurig naar de linkerkant. Naar Milan Smit. Raar, hè? 4 doelpunten in deze wedstrijd. In de topscorer van Cambuur had nog net een doelpunt maken. Dat doet vol brei hier op onjan van Marcel Schaapman. Wat een heerlijk debuut is dit voor Schaapman steeds. Als linkervleugelverdediger. Dan echt nog even zijn assist aflevering. En dan is het Michael Breij. Die denkt dat hij zijn tweede maakt. Maar daar verschillen de meningen dus hoor. En zo is het 4-0 voor Cambuur. En wordt het een monster scoren. Komt er nog meer aan? Dat maar we eventjes afwachten. Want hier komt de paas. Die gaat naar Milan Smit. Ja, die wil scoren vanzelfs. Milan Smit, maar deze krult krijgt net genoeg om de keeper te verskalken. En dus bleef Milan Smit zonder doelpunten in deze wedstrijd. Cambuur gaat er 5 maken, Maastricht 0. En op een bepaalde manier gun je dat MVV dan toch echt wel wat meer succes. Want ze hebben de tweede helft goed in. Dit is een prachtig paaskop. Livramento schitterend van Slegers. Mooi stekbaltje. En Livramento die passeert Jannik van Os. En dat doet hij in de 78e minuut van de wedstrijd. En dan krijgt MVV toch nog een beetje wetsen op basis van de tweede helft waar jocht op hebben. Dit is weer een van die alve corners. En die gaat er echt in. Want dan is het diezelfde Livramento die de koppertje in oorzet. En dan is het zo weer nog 5-2. Ja, dat is toch een smetje op de wedstrijd. Want ja, die keeper die testeert, Jannik van Os, die wil vanzelf de 0 houden. De 0 houden is voor een keeper hetzelfde als scoren voor een spits. Maar het bleef dus bij 2 doelpunten, denk ik. Want hier komt nog een mogelijkheid voor Younes El Hilali, de Italiaan. Scott, wat de latte. Ja, dat hier van mij gunt zelfs dat hij in zijn invalbeurt scoren zou. Deze man, Younes El Hilali, hij had het net makkelijk bij Cambuur als Italiaan. Maar Cambuur wint wel bij 5-2. Geweldige wedstrijd van de Ljouters. Ja, mooi. Mooie wedstrijd. Kon net helemaal volhouden.
herinner ik niks. Hè. Het is heel jong, wat ik steeds al zei. Maar ja, ik heb heel leuke dingen gezien. Ik ken op een gegeven moment, ik zei zo'n 0 staan. Maar zij ben een goed voetballende ploeg. Ze verliezen haast niks dik. Nooit 4 goals in. Nou, daar hebben we knap die in. 3 doelpunten. Nou, het was de tweede vol in de 11e minuut, maar het is eigenlijk een 3 in 10 minuten. Ongekend, hè? Wat is dat? Ja, maar toen wist vorige week, hadden we even contact gehad, ik op trainingskamp. Marissa zit hier ik bij, maar Marissa weer won. Maar toen zei ze een trainingskamp wat zo goed weer. En waar we zo goed spelen en druk zetten. Ja, ik ben net iets verrast. Ik kijk, zien jongens zijn we maar het trainingskamp voor Silvery. En dan hebben we misschien wel jullie profijt van, tot aan het einde van het seizoen. Als dit dorst. Maar dan komt dit van de held, hè? En als jullie toch het initiatief bij MVV terechtkomen, wil je niet meteen kwijt? Nou, dat is zo moeilijk om een trein voor. Wie toen ik met die fjouwer hier. Daar ben wij nog net zo vier dat we dat helemaal uitspelen kennen. En dan mogen we mee aan de gang. En op een gegeven moment, meisjes, wist ik wel, hè. Daarom maak ik even stelen. Net direct wisselen. Ik denk, laat ze maar even naar een wennen. Dat ik even moeilijk heb. En dat zei de vertoorzo, die Reemans kwam erin, die gaan met de binnen. Ja. Zo, hem heel moeilijk te bespelen. Hè. Ze rennen heel slim, maar je smeet voorop. Ja, en daar ging we het best even lastig. Maar dan had ik shitkans nog. Wat zei ik dan? Shitkans, net kans, maar shitkans, 15 of zo. Dat ben eigenlijk te volle. Zelf hou dat ik makkelijk, maar dat ben eigenlijk te volle. Ja. Het mooie was dat wij, we hadden vooraf de wedstrijd gezegd van we moeten echt even scherp beginnen. En dan ligt hij al heel snel in het mandje. En we gingen maar door. En gewoon heerlijk kapot. Alleen kritische nood zijn wel de 2 goals tegen. Ja, want dan komen we in de tweede helft. Daar wil ik straks even naartoe. Ik wil eerst even naar een moment, naar die prachtige corner van jou. Ik kijk op teletext. Staat op naam van de keeper, man, die goal. Is dat zo? Ja. Moeten ze even veranderen. Nee, ja, ik moet het nog terugkijken. Ik weet niet hoe die ging. Alleen voor mijn gevoel ging hij wel de goal in. En ja, de keeper raakte hem wel, maar misschien zo nog even het scheidsrechtershokje in om te vragen. De scheidsrechter moest echt de beelden even terugkijken, heeft hij ons verteld in de rust. Die wist het zelf ook eigenlijk niet zeker. Oké. Ja, dan moeten we nog even kijken wat we eraan kunnen doen. Ja, het is toch mooi als je 2 doelpunten maakt vandaag. Maar voorlopig wordt hij het eventjes bij Ian Douan. Willem II, de koprenner, 48-21. ADO Den Haag op het vinkentouw, toch 8 punten achter. Cambuur is nummer 5, 24-21. En onderaan de komende tegenstander van Cambuur in de competitie. Topos, Olve uit 21. En de eerste 3 punten binnen voor Cambuur. Een mooie oorwinning op MVV Maastricht. Wat nou te wachten is is een bekerwedstrijd. Chin, ja wees jong, Hercules uit Utrecht in Wittewolk. Die ploeg die het Ajax uit het bekertoernooi knikkeren. En die het voetballen onder het motto, als we van Ajax winnen kunnen, dan winnen we zeker van Cambuur. We zullen het al eens zien. De eerstkomende competitiewedstrijd van Cambuur luidt weer een week later. En dan is de tegenstander in het eigen stadion Top Os. En dan ben wij direct weer, mooi een Cambuurjournaal. Graag om dan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, Nieuwnieuw.com Herenmode en 4-dag vermogensbeheer.